belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Hof van Curaçao heeft gisteren een uitspraak van het gerecht in eerste aanleg bevestigd. Dat was gedaan op 26 augustus 2019. Het gaat om een zaak die de organisatie Clean Air Everywhere had aangespannen tegen het land Curaçao. Ook het Hof vindt dat het land Curaçao onrechtmatig heeft gehandeld door in onvoldoende mate zorg te dragen voor de luchtkwaliteit in het gebied rond de raffinaderij. En dat betekent dat volgens het Hof het land Curaçao in overtreding is van artikel 8 van het Europees Verdrag tot bescherming van de rechten van de mens. Clean Air Everywhere is blij met de uitspraak en gaat ervan uit dat dit ertoe leidt dat de overheid meer moet doen om milieuverontreiniging te voorkomen. De Extra heeft vandaag op de voorpagina aandacht voor een treurige zaak. Gisteravond werd achter het stadion van Suffisant het lichaam gevonden van de 23-jarige Steve Andrew Giordano Wout. Hij is om het leven gebracht, maar niet duidelijk precies is waardoor de man is overleden. Volgens de politie is het duidelijk dat er zowel op hem gereden is met een auto als op hem geschoten. De politie onderzoekt de zaak. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honra de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração chiquinho no meio do mundo. Se a botar coração, nota importância, botar ela flow. A botar coração, botar mete lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor coração. Autodiefstal op Curaçao is een groot probleem. Dat heeft de politie al eerder laten weten en ook de minister van Justitie. Gisteren werd een 32-jarige Surinaamse man aangehouden in zijn huis aan de Kaya Rembak. Hij wordt verdacht van betrokkenheid bij autodiefstal in de maand januari van dit jaar. Bij de arrestatie zijn ook verschillende spullen in zijn huis in beslag genomen voor nader onderzoek. Medewerkers van het dienst van het ministerie van Economische Ontwikkeling, MEO, hebben gisteren inzage gegeven in de cijfers van de eerste 5 maanden van dit jaar. Er werden meer dan 800 zaken gecontroleerd. Daarbij werd vooral gekeken of mensen zich aan de coronamaatregelen hielden. Opvallend is verder dat vooral in de maand mei veel controles hebben plaatsgevonden, namelijk 269. Er zijn in die maand ook 110 processen verbaal uitgedeeld. Volgens medewerkers van MEO heeft dat er wellicht mee te maken dat de mensen steeds minder geneigd zijn zich aan de regels te houden. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren 6 maanden gevangenisstraf geëist tegen een 31-jarige Curaçaoenaar. Hij wordt ervan verdacht sinds april 2019 een illegale loterij te hebben opgezet. De kopers werd in het vooruitzicht gesteld dat ze een huis konden winnen met de loterij en ook zou een deel van de opbrengst ten goede komen aan het goede doel. Maar volgens het Openbaar Ministerie was de loterij illegaal en maakten de mensen nooit kans om daadwerkelijk een huis te winnen. Ook is het maar de vraag of het geld aan het goede doel is gegeven. Volgens het Openbaar Ministerie is er sprake van misleiding.
Minister-president Eugène Ruggenaat en Koert Everts, voorzitter van de Commissie voor Koninklijke Onderscheidingen op Curaçao, hebben gisteren een oproep gedaan aan de mensen om mensen voor te dragen die in aanmerking kunnen komen voor een koninklijke onderscheiding, ofwel een lintje. Het gaat dan vooral om mensen die jarenlang zich onbaatzuchtig hebben ingezet voor de maatschappij. Volgens Everts en Ruggenaat is het belangrijk dat Curaçao deze helden van de samenleving de eer geeft die ze verdienen. Fotograaf van de Extra en dierenvriend Stanley Ignacio staat vandaag zelf met een foto in de krant. In zijn hand heeft hij een Palabroa di Corsau, een prachtige uil die is beschoten door onbekenden. Ignacio doet een oproep aan iedereen om zijn of haar gezonde verstand te gebruiken en niet te schieten op beesten op Curaçao. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.